Nogmaals, hartelijk welkom broeders en zusters. Ainda não está em 9 dia. Is het nou ochtend of middag? Ah, ok. Die como sabe sai moro bom dia então. Waarom zeiden jullie dan goedemorgen tegen mij? Conta mi irmã. Hoe is het broeders en zusters? Nós turto gozoso e feliz para aqui dentro. Zijn we allemaal blij om hier aanwezig te zijn? Nós turto gozoso e feliz para aqui dentro. Zijn we allemaal gelukkig en blij om hier te zijn? Amen. Tremendo. Geweldig. Kukira song botin gozo awe. Waarom ben je blij vandaag? Kite promera song botin gozo awe meinda. Wat is de eerste reden waarom je blij bent vandaag? Ah? Aso awe te? Want vandaag Sabat. is het de Sabbat. Oké. Die Argenis. Sabat die Argenis? Is het de Sabbat van Argenis? Ah, Sabat die Senhor. Het is Sabbat van de Heer. Tremendo, mi irmã estimada. Geweldig, geliefde broeders en zusters. Ta e prome dia di e campaña di Mart aqui. Het is de eerste dag van onze campagne in maart. Quando di nossa spera arriva e campaña aqui? Na minha irmã. Hoeveel van ons hebben gewacht op deze campagne? Laat me de handen zien. Romano. Geweldig, heel Een veel broeders campagne en que zusters. eigenlijk mesra começar em dezembro. Deze- Ela wordt postpone januari. Dus deze campagne zou eigenlijk al december plaatsvinden, maar het werd uitgesteld naar januari. Druk com preparação, com bastante coisa. We waren dus heel erg druk met alle voorbereidingen. Uiteindelijk, En uiteindelijk, ela bin terminar of lagnos bisa, ela bin começando de Mart aqui. is het dus nu in maart gestart. E com o poder de Deus que pode terminar 30 de maart. En met de kracht van de Heer kan het eindigen op 30 maart. Então me tem de bisa que essa aqui está começo de campanha, En ik zeg, dit is het begin van de campagne. pero durante o ano nós também treze diferentes temas enquanto matrimônio, noviazgo, divórcio e reconciliação. Maar gedurende het jaar hebben we constant al thema's gebracht over verkering, huwelijk, verloving, huwelijk en verzoening. Que me enta queda na maart, Dus het blijft dus niet alleen maar in maart. also o pueblo de Deus tem mestre de bastante educação de área aqui. Want het volk van God heeft onderwijs nodig op dit gebied. E durante a campanha que nós também mire motivo, En tijdens deze campagne zullen we dus de reden ontdekken. a boku tá divorciar, Als jij gescheiden bent, a boku não tem pareja. als je geen partner hebt, Se quizás você está buscando pareja, misschien ben je op zoek naar een partner. estão que está casar, Voor degenen die gehuwd zijn, estão que tem problema de na matrimônio, voor degenen die problemen hebben binnen hun huwelijk, para cada de nós voor elk een van ons tem esperança. is er hoop. Nós tem? Zijn we er? Para cada de nós tem esperança, meu Voor irmão. elk een van ons is er hoop, broeders en zusters. E esse aí tá louco que campanha que também wordt basar e baje. En op dat is deze campagne gebaseerd. Amen? Amen. Tremendo. Geweldig. Ok, kijk de título die nos tema Jawe. Oké, wat is de titel van onze thema van vandaag? Noviazgo y Verkering matrimonio, en huwelijk bouw die ataque. onder aanval. Nos saco relación aquí de bouw die ataque. Weet je dus of deze relatie onder aanval is? Nos te bij descobrir algo. Dus we gaan het vandaag ontdekken. Ok, ahora nos va que promesa estatística. Dus wanneer we dus naar een statistiek gaan kijken, Nos te mira inanan pa cada in cada 100 matrimonio. dus dan zie je dus dat bij elk 100 huwelijken Tem diaconisa que você com mais conosco. Por favor. Ok, let me back. Okay. Ok. Ja. Oké, dus hoor ons wakriba statistica kinanan. Dus als we dus kijken naar deze statistiek, Dus wat de mira eigenlijk pa cada 100 matrimonio. dus zie je dus dat voor elke 100 huwelijken Wat de mira quanto divorcio di. hoeveel scheidingen er zijn. Dus wat mira e hasta no Holanda kinan 57.7%. En we zien het dus zelfs hier in Nederland 57,7. Ito hoop je toch? Dat is toch dat is veel. Dus mi visa pa cada 100 Dus dan kunnen we zeggen dus voor elke 100
más comitarte llega na divorcio. dan komt meer dan de helft tot een scheiding. Bueno, sigiwak. En als we dan verder gaan kijken, Wat mira con el linha te corre. dan zie je dus hoe deze lijn gaat. Dus wat we mira que na te zou 35.000 aqui na En dan zeg je dus 35.000. Den 2022 para 2022. Dus we hebben het hier over 2012 tot 2022. Wat mira quanto gente a divorciar. Dan zie je dus hoeveel mensen zijn gescheiden. Aqui na wat mira uma outra estatística. En hier zie je dus een andere statistiek. Ok, wat mira divorcio cu e sin juden. En dan zie je dus hier dus over scheidingen met of zonder kinderen. E parte chinese e divorcio non cammina in juden e matrimonio. Dus het grijs gedeelte zijn dus huwelijken met kinderen. En de parte oranje te sin ju. En het oranje deel is dus zonder kinderen. Que maior e miro maar geen te hopi ju sin antata vanje. Dus mijn broeder Argenius, er zijn echt heel veel kinderen zonder hun vader. Maneira Bobby se casa completamente destruído. Zoals je daarnet zegt, een volledige huis gewoon vernietigd. Dus assim nós conseguimos estatística tras estatística. En zo kunnen we dus allerlei statistieken laten zien. Kami wat mira quanto divorcio tem. Waar je dus zal zien hoeveel scheidingen er zijn. Dus aqui nou mira lista dan, mas de Holanda zo. Dus hier zie je dus ook weer een lijst. En deze is alleen over Nederland. De año 2022, 2.000 pico en de divorcia. Dus in het jaar 2022 zijn er dus 12.000 mensen gescheiden. Hoop je nou, man. Dat zijn toch veel broeders en zusters. Que me empecé je título de nos tema da. En daarom is de titel van onze thema. Matrimonio e noviazgo bouw die ataque. Dus huwelijk en verkering onder aanval. Ok, pero para nós po compreender ave de com o quatro razão de com tem tanto divórcio assim, Dus we gaan dus kijken waarom er zoveel scheidingen zijn. e tanto separação. En zoveel mensen die uit elkaar gaan. Nós temos bij back eure na Genesis. We moeten dus teruggaan naar Genesis. Nós temos lá no princípio da Kiko abairo vez. We moeten dus naar het principe om te kijken wat er verkeerd is gegaan. Pues solamente dori bainang. Dus alleen maar door daar te gaan. Nós po chegar na sa compa handle ora que situação bini. Dus alleen dan weten we dus hoe we moeten handelen als die situatie opkomt. Ok, promecos que nós temos sabe. Het eerste wat wij vandaag moeten weten. Kijk dat biso miro. En wat zegt het hier, broeder? In Juan 10 versículo 10. In Johannes 10 vers 10. Kiko nós temos sa. Wat moeten we weten? Quer dizer que um texto que a maioria de nós conheceu, bom. Dit is een tekst die velen van ons goed kennen. Jesus a descrever o inimigo de forma aqui. Dus Jezus beschreef de vijand op deze manier. Ela bisa el ladrão também para solamente para horta, para matar e para destruir. De dief komt alleen om te stelen, te doden en te vernietigen. Okay. Dus de andere palavra, el ladrão bimpa, horta nos felicidade. Dus met andere woorden, de dief is gekomen om ons geluk te stelen. Mata nos emocionan. Onze emoties te doden. Destruir nos relacionan. Onze relaties te vernietigen. Que men die ora que inimigo driente miro margens. Dus daarom, broeder Argenius, wanneer die vijand binnenkomt, destruir et destruir matrimonio. Dan vernietigt hij het huwelijk. Caos completo. Een volledige chaos. E se nós mira bom, o inimigo está sendo astuto. En als we dus zien hoe deze vijand eigenlijk is. Promete destruir a família. Dus voordat hij het gezin vernietigt, ela destruir den cielo. Dan heeft hij hem ook in de hemel vernietigd. E ela destruir depois sua mesma relação com Deus. En dan heeft die persoon dus zijn eigen relatie met God vernietigd. Como que ela mira que está sendo infeliz, leu foi Deus. En omdat hij dan doorheeft dat hij zo ongelukkig is en ver van God. Involucrar mais in sua rebeldia e in sua infelicidade. Dan blijft die persoon meer vastzitten in zijn rebellie en in zijn ongelukkigheid. Então ela ataca ontevredenheid. E pareja. En zo is dus, er wordt dus het echtpaar aangevallen. Que men inanos te mira que o inimigo nota nos amigo. Dus daar zien we dus dat de vijand niet onze vriend is. Se não tem propósito específico no mundo aqui. Maar hij heeft een specifieke doel op deze wereld. Que para matar, horta e destruir. Hij wil stelen, doden en vernietigen. Amen. Amen. Oké, dus worden we zwaar bij pantalla. Dus als we dus nu op het scherm kijken. Het visa o inimigo que horta nos esposo nos hago Cristo. In Efesiërs 6. We worden representado como nos esposo. Het zegt dus dat de vijand onze bruid wil stelen. En we zien dus in Efesiërs 6 dat er wordt gezegd dat Jezus dat is.
Pues nós sua esposa, esta é a igreja, Dus want wij zijn zijn bruid, want, zoals de kerk. pero o inimigo que horta é relação também. Maar de vijand wil ook die relatie stelen. E também são de nós casar. En ook die van onze partner. Que men de outra palavra, inimigo é um ladrão de amor. Dus met andere woorden, de vijand is een dief van de liefde. Pero nós sabemos que die kon é que horta, die kon é um ladrão de amor. Que horta eigenlijk voor We die zullen nós. vandaag dus ontdekken waarom hij eigenlijk een dief is van de liefde. Wat wil hij stelen? Pessoal, em matrimônio hoje é tem promessa não, toch, denje? Want kijk, in een huwelijk heb je beloftes, toch? Ora wende casa, Wanneer iemand trouwt, bota primiti toch, que bota com de bom e de malo. dan beloof je dus dat je met die personen bent in de goede tijden en in de slechte tijden. Ah, te ora morte separar. Totdat de dood ons scheidt. Pero Deus está met een promessa eigenlijk de nos matrimônio para com Maar God heeft ook beloftes eigenlijk in ons huwelijk voor hem. Ok, Éxodo 3:8, que de bisa? Dus wat zegt Exodus 3:8? A palavra de Deus te bisa. Het woord van God zegt: Pesei minha ba bing palibra nang for di mang di Egipcio nang ipasaka nang for di terra hiba na terra bom e grande na terra kuting leite e miel na abundância na lugar de Cananeo Eteo Amorreo Ferezeo Efeo e Jebuseo. Ok, dus Deus faz promessa Dus God heeft een belofte gemaakt na sua esposa. aan zijn echtgenote. Ela permitia que também iba num lugar bonito, não é verdade? Hij heeft dus de belofte gedaan om hem te brengen naar een mooie plaats. Is het niet waar? Terra bom e grande. Een land dat goed is en groot. Ah, na terra tem leite e miel na abundância. En daar in dat land heb je melk en honing in overvloed. Que men Deus a permitir sua bruid. Dus God heeft dit aan de bruid beloofd. Wat que mais ela permitir? Maar kijk goed naar wat hij nog meer heeft beloofd. 2 Pedro 3:3. 2 Petrus 2:13. Mas segundo sua promessa, nós estamos esperando chelo nang novo e terra novo, den qual ta viva justiça. Pese estimanang, como que você está esperando que estão aqui seja diligente para a vosso den paz, sem mancha e sem culpa. Agora, lá em bisa sai pelo menos avançar. Laat me dit zeggen voordat we verder gaan. O tema já é para pôr base. Dus het thema van vandaag is zodat we een basis kunnen leggen, een fundament. Mas se nós não pôr base, Want als we geen fundament leggen, nós não vamos suportar o tema não que vai vir. kunnen we de volgende thema's niet aan. Wat de hoop e profundo nós vai. We gaan dus heel erg diep. Ok, dus stay tuned. Dus blijf alert. Ok, Hebreu 11, nós temos parte. Que Dus Deus permite? wat zegt in Hebreeën 11? We nemen alleen maar een deel. Hebreu 9, te bisa nós. Hebreeën 11:9 zegt ons: Para meio de fé, ela viva como estrangeiro de terra de promessa. Maneira de terra estranho, vivando de tent junto com Isaac e Jacob, co-herdeiro nan de mes promessa. Para sombra etapa da busca estado que tem foundation de qual Deus é arquiteto e construtor. Ok. Dus de outra palavra, Deus a permitido sua bruid na terra eigenlijk bonita. Dus met andere woorden, God heeft een belofte gedaan aan zijn bruid om hem te brengen bij een mooi land. Que men sua bruid não te aqui eta baianha, Dus een bruid krijgt dus niet alleen dit, sino algo muito mais allá. maar iets veel meer dan dat. Ok, awo. Awo ko te bij cinta. En nu, hier zit het hem in. Para sombra inimigo não quer para nos a promessa aí. Dus omdat de vijand niet wil dat wij deze belofte krijgen, É que separar esposo e esposa foi outro. dus hij wil de echtgenoot en de echtgenote van elkaar scheiden. Passou é saco sinan que da unto, Want hij weet dat wanneer ze bij elkaar blijven, não há promessa. dan zullen ze dus die belofte ontvangen. Você awe que da unto. En daarom vandaag, blijf bij elkaar. Waki is cita aqui da visa awe. Let goed op wat deze citaat zegt. Ok, met in espanhol. Dus ik heb het in het Spaans. Ok, cita te começar com 1 Coríntios 10, versículo 1 e 2. Dus de vers begint met 1 Korintiërs 10, vers 11 en 12. Escucha bom, minha irmã. Luister goed, broeders en zusters. A palavra de Deus te bisa, agora é costan aqui a sociedade kunang como exemplo e não aguardo escrever como despertamento para o mundo antigo. Ok. Que men de outra Wara. Wacht even.
Romanen da lesando mee kumi. Zijn jullie met me mee aan het lezen? Bosa kap taki ma lesa. Hebben jullie doorgehad wat ik heb Bosa kap gelezen? taki ma bisa. Of hebben jullie door wat ik heb gezegd? Espiertamente kita pe mundo antiguo. Voor wie is deze waarschuwing is voor de, Maar Romanen kita tenante of nanote. voor de oude tijden, voor de verleden Kono tijd? sta wa gina denago Breda. Waar zijn jullie nu? In Den Haag of in Breda? Zo die wa ko sante. Ik moet even zien of jullie aanwezig zijn. Espiertamente kita pakeng. Voor wie is deze waarschuwing? Panos. Voor ons. Riba kende nang e fin nang die siglo nang abing. Dus op wie de einde van de tijd zal komen. Pensei, laga esun kutakere kweta para teniki dau pa enokai. Als u denkt dat u nooit zo ver zult gaan, moet u Gewoon ons oppassen erbij om per niet te tekst, hoor. zondigen. En nu zullen we dus doorgaan met de tekst. Kweta bisa no Satanas ta conose hopi bon e materia Dus Satan kent de materie heel goed. con e por laga nos bisa atacar e coração humano. Dus hoe hij dus het menselijk hart kan aanvallen. Ando no sabe que coração ta kiko e mente. En we weten dus dat het hart onze verstand is. Is het niet waar? Está atacando e mente. Dus hij valt dus het verstand aan. Este bisa buku ela studia com intensidade, ela studia profundo. Het zegt dus dat hij dus grondig heeft bestudeerd. Estudio diabólico durante miles de años. Een duivelse studie die hij gedurende jaren en jaren heeft gedaan. Para conocer e punto nan vulnerável de cada carácter. Zodat hij de kwetsbare punten van elk karakter kent. Wat aqui bota mira para diablo popon un trampa para nós. Dus hier zie je dus dat wanneer de duivel een val zet voor ons, E tinco studiami. moet hij me bestuderen. De verdade? Is het niet waar? Anto para miles de años la bintase coisa que com raça humano. En voor duizenden jaren heeft dat gedaan met de mensheid. E este bisa den curso de e generacionan Dus gedurende alle generaties sucessivamente etapa ta obra para si e gente cai. dus bleef het dus constant dus doorgaan zodat deze persoon zou kunnen vallen. Anto ene nou más fuerte para si nan cai. En ervoor te zorgen dat de meest krachtige mensen dus vallen. Príncipe de Israel. Dus de ministers van Israëls. Que me un tincuente que bota rei, o bota profeta, o bota zo'n die massa bi, un dat existia coi pa diabel. Dus het maakt niet uit of je een koning was, de allerwijze man. Dat maakte niet uit voor de duivel. Dat interesse nyunje konai. Dat interesseerde hem niet. Ela benta tura muna yabo. Hij heeft al die mensen neergeslagen. Ja? Ante te bisa nos, En hij zegt ons, ela benta nanga bau door die emesun tentationan ku etatin éxito kunena bal peor. en hij heeft dus dezelfde verleidingen gebruikt die hij de tijdens van Baal ook heeft gebruikt, maar nog erger. Que me Steven, Dus Steven, esse ser aqui está sumamente astuto e experto de entramento de trampa. dus deze meneer is echt sluw en hij is echt een expert om vallen te maken. Mientras que el pueblo se menciona que nan bal peor, de verdad? Dus het is echt dus zelfs erger dan Baal. Para bom, el pueblo tem que llegar na el país que tem leche y miel en abundancia. Ja, dus het volk moet dus komen bij het land waar er melk en honing is in overvloed. Pero nang lo llega sin an queda fiel. Ze zullen dat bereiken als ze trouw blijven. Que me la estudia na el wa comita si tumba el pueblo aquí. Dus hij heeft ze bestudeerd en hij bedacht zich, hoe kan ik deze volk laten vallen? Para no llega ni terra. Zodat ze dat land niet bereiken. De otra palabra miro Argenis. Dus met andere woorden, mijn broer Argenis. Comita si trece un divorcio. Dus hoe kan ik ervoor zorgen dat er een scheiding komt? Ding entre el hombre y mujer aquí. Dus tussen dus de man en de vrouw. Para no hanye promesa. Zodat ze dus die belofte niet kunnen krijgen. Awo kiko ela usa para trece un separación. Wat heeft hij nou gebruikt om er voor een scheiding te zorgen? Ah, pues vale esa voy Argenis ku ela estudia en de carácter gene ku intensidad diabólico. Dus je hebt net verteld dus dat hij de mensen dus op een duivelse manier heel intensief heeft bestudeerd. Botava da saco diablo te lur cada matrimonio ave. Wist je dat de duivel dus naar elke huwelijk aan het loeren is? Pues eke wak unde panya seja hamber of imue Want hij wil zoeken waar hij dus of de man of de vrouw kan krijgen. pa e podrienta. Zodat hij dus een ingang krijgt. Porte de guanya. Hij hoeft alleen maar een deur te vinden. Camine anje de drienta. En daar waar hij naar binnen kan, gaat hij naar binnen. Dus e punto ta wak pa no ta avo ta vie. Dus de punt is nu, let me op dat het niet door jou komt. Pero nos un cabo emergência. Seguinte cita vai mostrava mês
Kijk het bij. Maar we zijn nog niet klaar, Argenis, want de volgende tekst laat duidelijk zien wat het helemaal is. Ok, te bisa nos, En het zegt ons, através de siglo nang, dus door de tijden heen, bopor wordo mira caso nang die differente karakter nang ruina, destruir. dus dan zie je dus verschillende karakters die helemaal vernietigd zijn. Kunang akai eigenlijk ribe piedra nang, lese, na akai ribe piedra nang di kiko, Dus ze zijn eigenlijk op de rotsen gevallen van wat? sensualidad. Van sensualiteit. Miruman sinta stijf de mostula. Zit gewoon echt goed stil op je stoel. Maar zo manier Steven na bisa sa kita bira e base patur e auto tema nang guda baby. Want zoals Steven al zei, dit wordt het fundament voor alle volgende thema's. Riba ki tipi piedra na kai? Op welke soort rots zijn ze gevallen? E piedra di Sensualidad. sensualidad. De steen van sensualiteit. Povo velo, Miran. Het is vervelend, broeder. E te bisa nos, En het zegt ons, mientras kunang tabata llega na e fin di tempo, dus terwijl ze dus de eindtijd naderen, mientras e yunan di Dios, dus terwijl de kinderen van God, nan tahaya nan deng e frontera nang die mesun Canaan celestial, ze zijn dus onderweg, dus dezelfde weg als Canaan. Satanas, manera la hasi deng pasado, Dus net zoals Satan in het verleden heeft gedaan, lo volve, la nos bisa dobla su esfuerzo nang pa impedir, pa stroba, zal hij al zijn werken verdubbelen om hun allemaal te verhinderen. pa nang podrenta etera. Om hen te verhinderen om het land in te gaan. Okay. Et bisa, En het zegt, et ting su trampa poner pa cada alma. het heeft zijn val klaar staan voor elke ziel. No solamente e ignorante nang, Dus niet alleen voor degenen die onschuldig zijn, dus niet opletten. incultos necesita estar en guardia. No solamente ignorante nang, pero me gusta. No solamente ignorante nang y incrédulo nang, Dus niet alleen voor de mensen die onverschillig zijn en voor de ongelovigen. mes está preparado. Dus niet alleen zij moeten voorbereid zijn. Satanás, es decir, está preparado su tentación nang, Dus Satan bereidt zijn verleidingen pa esnan kuta ocupar puesto nang más alto, voor degenen die de hoogste plaatsen hebben den cargo nang más sagrado, en die de meest heilige taken hebben. pa por conducir na contaminar nang alma, Om hen dus te verleiden om hun ziel te bevlekken. pa asina por destruir hopi. Zodat hij dus velen kan vernietigen. Okay, ito bisa. Eting agente nang prepara Het zegt dus, hij heeft agenten dus klaarstaan. casi 3000 años. Dus ongeveer 3000 jaar al. Pa amistad nang mundanal, Dus om de wereldse vriendschappen. encanto, deseo pa belleza, Dus de verlangens naar goud en naar sieraden. búsqueda de placer, Dus de zoektocht naar plezier. alegría, desmedida, de alegría no frenada, nos bisa. In werelds genot. Ajá, los festines o el vino. Fiesta E fiesta nang vinha. En naar de feesten en drank. Eta tenta e ser humano nang na violar e die 7 mandamento. Hij verleidt dus de personen om de 7e gebod Pa violar, eta tenta e ser om die te humano schenden. nang- Juist. Nos tur saki ke e die 7 mandamento de bisa. Weten we allemaal wat het 7e gebod zegt? Eigenlijk nos te suppose is 10 mandamento foi cabeça. Eigenlijk zouden we de 10 geboden uit ons hoofd moeten kennen. Nos tur saki ko e die 7 mandamento de bisa. Weten we allemaal wat het 7e gebod is? Ah, daar is screen, Steve. Het staat op het scherm, hè? No. Dat impone después. Het moest eigenlijk daarna komen. E die 7 mandamento de bisa lobo no. Wat zegt het 7e gebod? U zult niet? Comete adulterio. U zult geen overspel spelen. Kiko plegen. Satanás ta induzi e ser humano nang pahasi. En wat verleidt hij dus de zielen mee om te doen? Pa kibra ku edi
7 mandamentos. om met de 7e gebod te breken. Fefelo, Steven. Het is heel Pero vervelend, Steven. Waar kita bisa inang? Maar let goed op wat hij hier zegt. Kita bisa no solamente in de nang usay nang kutuntiki devil spiritual ke konai. Maar het is dus niet alleen de mensen die al een beetje zwak zijn in het geloof. Pero ases nang ding cargo nang mas eleva, Maar zelfs de personen die de meest hoogste plaatsen hebben. en de mas functies. sagrado, Dus die nog heiligere werk hebben. rey nang, Dus koningen, pastor nang, pastoren, presidente nang, presidenten, anciano nang, ouderlingen, diacono nang, diakenen, en predicador nang. de sprekers. Que men não te importa, o diabo não te conhece com a status boding. Dus voor de duivel maakt het niet uit wat de status je hebt. Se você não watch out, Maar als je dus niet oplet, é vai chavo. dan zal hij je doen neervallen. Você ela visa, ela studia, wakta hopi milhas de anos estudando. Kijk, het zijn heel veel duizenden jaren dat hij de mens heeft bestudeerd. Foi Adam com Eva até de nos tempo. Vanaf de tijd van Adam en Eva tot onze tijd. Quase 6.000 anos acaba. Sim. Dus ongeveer bijna 6000 jaar al. Que me wa, tem hora nós quer saber que nós não saímos. Dus soms denken we Argenisch dat we heel veel weten. Aí nós sabia, você tem hora, mas hora wat cresce vira o hoben, você wat o hoben. Soms wanneer je nog een jongere bent, Bo quer saber você mais com mama com wat. dan denk je dat je veel meer weet dan je ouders. Pero hora bo cresce para ele sabe want dat nada. Maar wanneer je dan opgroeit, dan besef je dat je helemaal niks wist. Nandi life start at 40. Ze zeggen het leven begint met 40. Aí na 40 vão samen chegou. En zelfs met 40 weet je nog niet veel. Que me vou compreender, é met hem 6.000 e pico ainda estudando. Dus dan zie je dus dat deze man 6000 jaar bezig is met het bestuderen van de mens. Geen is dat in Christus zo nos bescapen. Echt Argenisch, we kunnen alleen aan hem ontkomen bij Jezus. Amen. Amen. Escuta bom. Luister goed. Animo VWO no pogana Satanas. Dus zelfs de VWO kan niet winnen van Satan. Animo bachelor. En ook niet je bachelor. PhD. En wat nog meer? Je Bo master. en je master ook niet. Nada. Niks. Bom mensen die een master in Christus. Je moet een master hebben in Christus. Je zegt zo bescapen. Alleen daardoor kan je gered worden. Carabon. Taribe die 7 mandamentos de beitendenos. Bedenk goed, hij zal ons verleiden op de 7e gebod. Prometo nos 30 e Canaan celestial. Voordat wij het Kanaan, dus de hemelse Kanaan, binnen kunnen treden. Que men nota estranha nos que tem tanto divórcio assim. Dus het bevreemdt ons niet dat er zoveel scheidingen zijn. E ainda tem mais para bem inimigo tinha. Dus er zijn nog meer om te komen. Awo Steven. Aha. Ene pobisa, bom ja. Satanás só ataque de ribe de 7 mandamentos. Nou, Steven, iemand kan zeggen, Satan zijn aanval is op de 7e gebod. Minta kasake men potentami. Maar ik ben niet getrouwd, dus mij kan hij niet waar? plagen. Is het niet waar? Directa bindamente, ja, mi mensen ta kasape potentami pa mi por viola e di 7 mandamentos. Want gelijk komt de gedachte in ons verstand van, hé, ik moet getrouwd zijn om verleid te worden. Dus als ik niet getrouwd ben, ja, dan lukt het niet. Maar laat me je dan zeggen, geliefde broeders en E zusters. di 7 mandamentos, Dus die 7e gebod, tá muito mais profundo que você pode imaginar. die gaat dus veel dieper dan je had gedacht. Que men de nenhuma maneira nós não passamos nos culpa. Dus op geen enkele manier ontkomen we eraan. Que men aboku tá divorciar, Dus als jij gescheiden bent, of casar, of getrouwd, of que tem pensar para casa, of eraan denkt om te trouwen, of que você tem pensar para casa, of je denkt er niet aan om te trouwen, que você tá solteira of solteiro, en dat je dus een vrijgezel bent, é assunto que tá conta para mim como também. maar dit is dus ook voor jou en mij. Você tá muito mais profundo de lo que nós podemos imaginar. Want het gaat veel dieper dan we hadden verwacht. Ja? Que men laga nós stay tuned Dus laten we allemaal hier alert blijven. e permite-me bisa fair walking. En laat me nu al toestaan om te Você zeggen, não pode perder nenhum de tema não aqui. je kan geen één van deze thema's missen. Ja? Passou em nada nós também estudiar profundamente esses 7 mandamentos aqui. Want op dat moment zullen wij dus de 7e gebod gewoon diep gaan bestuderen. Grondig bestuderen. Tremendo, sombra. Geweldig. Israel também a cometer adultério, toch? Want Israël heeft ook overspel gepleegd, toch? Ora nang a adorar outro Deus nang. Toen ze dus andere goden gingen aanbidden. Wanneer er geen sowieso hoor, het is mucho más profundo. Dus net zoals Argenisch net zei, het gaat veel dieper. Zo op cometer adultério, dus hende goende, Want je kan dus overspel plegen tussen de mens. pero de sentido espiritual também vou passear. Maar in geestelijke zin kan je dus ook doen. Oké, agora, nós diz continuar. En we gaan dus nu even verder. Minder bij lezen tekst que diz para mencionar. Ik ga deze tekst niet helemaal lezen, maar alleen om het te benoemen. Voor de snanko sal Egipto. Dus van degenen die van Egypte zijn weggegaan. Wacht de kasi nu in een render genis.
zijn er bijna niemand die daar in Canaan naar binnen zijn gegaan, aan Genis. Dus zo zie je maar hoe deze kleine man dus deze val heeft bestudeerd. We moeten dus stevig vasthouden aan Christus. En nu? Soms gebruikt de vijand je eigen echtpaar, je eigen partner, om jou te laten vallen. We gaan een beetje snel door deze citaat heen. Zodat we tijd winnen om een aantal andere delen te benadrukken. En het zegt. En het zegt, Satan verheugde zich voor wat? Dus met andere woorden, hij bestudeerde Adam en Eva met een duivelse intensiteit om voor een scheiding te zorgen tussen hun beiden. Of een separation. In ieder geval een scheiding. Of problemen. Of in ieder geval problemen. En wat deed hij? Wat had hij? Hij had succes. Want één besloot om de deur te openen zodat hij naar binnen kon. Zie je het? Dus hij vond dus de vrouw wat zwakker. Hij heeft de vrouw geplaagd. En nu door deze vrouw is het hem gelukt om de man te laten vallen. En waarom? Hij weet dat dat het meest zwakke deel is van de man. Want volgens Genesis 2, toen Adam Eva zag aanlopen, Genesis 3, nee 2. Daar waar hij zegt, nee, dit is het lichaam en het vlees van mij. Nee, dat is daarna. Maar goed. Dus toen hij haar zag aankomen, wat zei hij dan aan Genis? Laten we even gaan kijken. Oké, versículo 23 de Genesis 2. En dan gaan we naar Genesis 2 vers 23. En Adam zei het volgende. Essa kita awor hueso de mi hueso. Of hueso de mi hueso nang, y carne de mi carne. Elo wordo llama mujer, pa sombra elo wordo toma voor die hombre. Dus zo zie je? Stima Adam astima Eva. Dus Adam hield echt van Eva. Dus de andere palabra. Dus met andere woorden. Hoe kan hij Eva dan verlaten? Terwijl hij dan weet dat Eva zal sterven. En dat hij voor eeuwig zal leven. Hij zei, nee Heer. Ik denk dat ik dan samen met deze vrouw zal sterven. Wat heeft hij daar gepleegd? Ja, maar hij heeft wel geestelijk overspel gepleegd. Waarom? Hij heeft zijn vrouw voor God geplaatst. En wat heeft Eva ook gepleegd? Hetzelfde overspel. Want ze heeft dus de slang. Ze heeft de slang voor God, voor haar eigen man gezet. En daar zien we dus, broeders en zusters. Dus de vijand bestudeert welke van de twee hij kan krijgen. Of de man, of de vrouw. En we moeten dus opletten, dus voor mij als een man moet ik dus zorgen dat hij niet mij krijgt. En voor jou als vrouw moet je ook voor zorgen dat hij jou niet te pakken krijgt. Want hij werkt van verstand tot verstand. Hij hoeft alleen maar één verstand te krijgen. Of de vrouw of de man. En nu? Dus we weten dus dat we het einde naderen van onze tijd. Dus we zullen in het volgende deel weer verder op ingaan. Het zegt, we zijn gestart als één. Toen we dus getrouwd waren. Dus toen je ging trouwen met Christus.
Toen werd je één. Dus je bent begonnen als één. En God wil ook eindigen met ons als één. Dus in Johannes hoofdstuk 17 is het gebed van Jezus zodat we één kunnen zijn met hem. Net zoals hij ook met de Vader één is. En daarna zegt in Johannes 7, ik bid alleen niet voor dit, maar ook voor de anderen. Maar God wil dus dat we één blijven. Maar de vijand wil dat we scheiden. Maar hij weet dat wanneer we één zijn, dat we niet kunnen scheiden. En dan zorgt er dus voor een probleem bij één persoon voor het geheel. Om het kapot te maken. Correcto. Oké, en dat is een tekst om als je bom is. Er is een hele goede tekst. Dat is Jesaja 59. Oké. Ik ga de tekst dus niet nemen, je kan er gewoon naar kijken. Dus Johannes 17, 21 en verder. Ik ga er alleen maar kort op in. Zodat ze één zijn, net zoals wij één zijn. En nu? Denk je dat Jezus iets heeft toegelaten om hem te scheiden van zijn vader? Heeft Jezus dat op een bepaald moment toegelaten? Geen enkel moment, Argenius. Want de Bijbel zegt ons, hij is de enige die niet heeft gezondigd. Dus de zonde zorgt voor scheiding tussen God en de mens. Dus als Jezus nooit heeft gezondigd, dan was hij dus ook nooit gescheiden van God. En dat wil God dus ook voor de relatie die we hebben met onze partner. En met hem. En met onze broeders en zusters van de kerk. En met onze naasten in het algemeen. Argenius, in wat heeft God de mens gemaakt? In zijn evenbeeld. En gelijkenis. En als Jezus dus nooit was gescheiden van de Vader, en hij heeft ons in die vorm gemaakt, dan zouden wij dus ook niet moeten scheiden. Is dat niet waar? We zijn toch in zijn evenbeeld gemaakt? We zijn toch in zijn gelijkenis gemaakt? Dus dan moeten wij dus ook niet scheiden. Wat zorgt er dan voor dat wij scheiden? Zonde, toch? Laten we dan nu naar Genesis 2:23 gaan. We zullen het nogmaals lezen. Genesis 2:23. Ele aguardo chamar mulher para sombra, ele aguardo tomar for de homem. Pensei homem lo abandona sua tata e sua mama e lo uni com sua esposa e não lo vira carne. Juist, dus zag je de emphasis wat je zag. En hier ligt dus de nadruk daarbij. Want net zoals Jezus en de Vader één zijn, wat moeten wij ook worden? Carne. Eén vlees. Dus er hoort eigenlijk geen scheiding te komen. En wat zegt de Bijbeltekst wat God haat? Hij haat scheiding. Want hij wil dat we samen blijven, één blijven. En maar nu? Wat zegt hij ons hier? Voor wie moeten we oppassen? Voor de vijand. Oké, deze gaan we wel lezen. Oké, en het zegt ons.
Dios a reunido enter ejército angelical. Dus God heeft dus de hemelse legermacht bij elkaar gehaald. Patuma medida nang. Om met methodes te komen. Juist, patuma medida nang pa evitar malu kutabata menasa. Om middelen te nemen om de vijandschap die heerst in de hemel te verwijderen. En op dat moment heeft God dus besloten met advies van de hemel om engelen te sturen naar de aarde om Adam te waarschuwen. Manda advertência para Adam, unanta den peliger para presença de inimigo. Dus om engelen te sturen naar Adam om hen te waarschuwen voor de vijand die bij hen komt. Het is dat Dios apura. En God haastte zich. Dus om onze voorouders te bezoeken. Dus met andere woorden zegt deze citaat ons. Dus wanneer de Bijbel ons zegt dat God zei tegen de man om niet te eten van de boom van goed en kwaad. Terwijl dat eigenlijk een proef was voor hun. Het mostrava também que Deus quer preservar a pareja aqui de presença de maldade. En het zegt dus ons ook dat God hen wilde bewaren eigenlijk van de aanwezigheid van het kwaad. Então se nós wak bom, Bijbel te bisa nós bom klaar, Amos 3 te bisa nós bom klaar que Deus não tá nada sem avisar su servidona. En in de Bijbel in Amos 3 vertelt ons dat God niks doet zonder dat hij het zijn dienaren, zijn kinderen vertelt. En Adam was dus een volger en een kind van God. En als God dus van Adam houdt, moest hij dus Adam inlichten over deze situatie. En inspiratie vertelt ons hier dat God dus de hemelse engelen bij elkaar heeft gebracht om Adam te kunnen waarschuwen van de aanwezigheid van het kwaad. En als je goed oplet, en God praat dus met wie van het huis? Met de vrouw? Maar met de man. Is het niet waar? Adam of Eva? En wie heeft Satan verleid? Adam of Eva? Eva. Hij heeft Eva verleid. Eva was gevallen. Eva converti den tentadora de mundo. Dus zij was dus de eerste persoon die was verleid op deze wereld. Eva passa derechito. En zij ging gelijk terug door naar haar man. En toen haar man zag dat zij aankwam met die vrucht in haar hand. En toen zei Adam, nee joh, deze is zeker verloren. Dus als nu Brug spreekt van Curaçao, dan zal hij dus vertellen hoeveel emotie daarboven was voordat hij naar beneden sprong. Want er zijn heel veel naar die brug gegaan. En Adam besloot dus te eten. Voor de liefde voor die vrouw waarvan hij zei, zij is vlees van mijn vlees en bot van mijn bot. Zo zie je maar wat de liefde kan doen. Dus volgens deze citaat kreeg Adam een waarschuwing. Maar Adam was dus niet eerst verleid, maar de vrouw. Dus de liefde voor de vrouw heeft ervoor gezorgd dat Adam ging eten. In de gedachte van Adam zei hij, als Eva verloren is, dan ga ik gewoon samen met haar ook verloren. Het is heel vervelend, Steven. En ik zal nu bij een deel komen van we moeten het eerste deel gaan afsluiten.
Ze zeiden me al, mijn minuten komen aan het einde. Dus de andere palavra nos necesita cuidadoso. Dus we moeten waakzaam zijn, voorzichtig. Want de vijand die heeft ons bestudeerd. En weet je wat vervelend is? Dus we kunnen hier elkaar zien, toch? Maar we zien de vijand niet. Dus terwijl jij en je partner, of jij met Christus, of jij met een broeder of zuster, er zit een kleine dwergje naar je te kijken. En je ziet hem niet. Maar hij zit je te bestuderen om te zeggen, hoe kan ik jullie laten vallen? Dus laat me eventjes raadplegen met de andere gevallen engelen. Want ik wil hun neer laten vallen. Maar het is, je ziet hem niet. Maar hij werkt wel aan een val voor jou. Warning. Een waarschuwing. Beware of Satan. Pas op voor Satan. Dus we gaan dus even deze citaat nemen zodat we af kunnen ronden. Ik lees het gele deel. Angelanga amonesta Adam Eva kunangta panamporta in guardia. Dus de engelen waarschuwen Adam en Eva zodat ze dus gewaarschuwd zijn. Contra Satanas. Dus tegen de vallen van Satan. Dus ta inimigo, escucha bom. En het is dus de vijand en luister dus goed. Het probleem zit niet tussen jou en je partner. Op de eerste plaats. Het is niet tussen jou en Christus. We moeten dus begrijpen, dus waar zit het probleem? Dus de hemelse machten. Dus overheden, dus heersers. Dus personen met oppermachten. Dus wereldse krachten. Van de duisternis. Dus tegen de hemelse krachten. Dus wanneer er dus een discussie is. Dus wanneer er een scheiding is. Wanneer er echt een scheiding komt. Wie is dan eigenlijk de boosdoener? Is dat je partner? Is dat Christus? Is dat je broeder of zuster in de gemeente? Wie is dus eigenlijk op de eerste plaats de boosdoener? Wie is het? Laat me horen. Satan, is het niet waar? Dus met andere woorden, in plaats van je te focussen op je, bijvoorbeeld je partner, naar je broeder of zuster, naar Christus, waar moeten we dan gaan? We moeten in gebed gaan. Want samen moeten we wie overwinnen? De vijand. Want hij is de boosdoener. En niet je partner. En nu? Dus we gaan dus hier afronden. Met deze tekst waar we al eerder over hebben gesproken. Zodat je weet dat de vijand de dief is. En niet je partner. Het is de vijand die de dief is van de liefde. Hij is gekomen om jouw geluk te stelen. Hij is gekomen om je relatie te doden. Hij is gekomen om je relatie te vernietigen. Maar Jezus wil in ons leven komen. Waarom? Want hij wil dat we leven hebben in overvloed. Hij wil eenheid brengen in plaats van scheiding. Hij wil dus huwelijken brengen in plaats dat mensen zomaar in het geheim samenwonen. Want uiteindelijk is hij ook een trouwe echtgenoot. Hij zegt, ik ben de goede bewaker. En de goede bewaarder is in staat om wat te doen? Om zijn leven te geven. Hij is de goede herder. Hij is degene die dus zijn leven geeft voor zijn schapen. Juist. En zijn schapen zijn zijn bruid. Correct. Dat we zijn Hollandië zo.
Oké, miro manan. Mijn broeders en zusters. Nós também want ginang. Dus we houden het tot hier. E depois nós continuar depois de pauze com a outra parte. En na de pauze zullen we verder gaan met het volgende deel. Dus nu gaan we dan bestuderen hoe ga je om met jouw partner. Of entre Cristo. Of jou en Christus. Contra e boosdoener. Dus tegen de boosdoener. Die maneira para vencer. Er is alleen maar één manier om het te overwinnen. En dat is juist de manier que nós não quer fazer. En dat is juist de manier die we vaak niet willen doen. Maar we gaan dus zien hoe Jezus het heeft gedaan. Om zijn bruid te redden. En dan gaan we zien wat wij moeten doen. Om onze relatie te redden. Ik weet niet of je nog een punt hebt voor ons om mee af te sluiten. Ik wil afsluiten met de volgende tekst. Jeremia. Capítulo 29. Hoofdstuk 29. Oh, een geweldige tekst. Weet je al welke Bijbelvers ik ga gebruiken? Hey. Ik hoor daar ergens iemand zeggen 29, 29. Jammer genoeg een naam, man. Nee, dat is het helaas niet. Nós lezen versículo We lezen bij vers 11 en 12. Bijbel de bisa nos pa sombra misa e planan kumiting paboso. Want ik weet welke plannen ik voor u heb. Señor de declara, zegt de Heer. Planan pa paz y no pa calamidad. Met deze plan heb ik uw geluk voor ogen, niet uw ongeluk. Pa duna boso un futuro y un esperanza. Ik wil u weer een toekomst geven en nieuwe hoop. Que tipo planan Dios tem pa nos? Wat voor soort plannen heeft God met ons? Pa abo. Quanto matrimonio tem destruído no momento na? Hoeveel huwelijken zijn er vernietigd op dit moment? Matrimonio nan literal. Die pareja cu pareja. Dus letterlijke huwelijken, dus van echtparen. Quanto pareja nan cu nota casa ainda? Hoeveel personen zijn die nog niet getrouwd zijn? Ta pleita cu outro. Hoeveel personen die samenwonen die dus niet getrouwd zijn, die ruzies hebben? Hoeveel families zijn gebroken op dit moment? Velen van ons zijn misschien verdrietig aangekomen. Door gebroken families, huwelijken die kapot zijn, relaties die kapot zijn. Hoeveel relaties met God, met Christus op dit moment gebroken zijn. En daar moeten we dus vanmiddag bij stilstaan, mijn geliefde broeders en zusters. Dus volgens deze Bijbeltekst wil God dus de beste plan voor ons. Beter dan jij en ik. Geen enkele plan van God kan misgaan. Amen. Geen één. Dios mes a plania y el mes a ejecutar. Dus God is degene die plant en hij is degene die zorgt dat het uitkomt. Jij en ik moeten dus in de plan van God zijn. Terwijl we dan weten dat zijn plan niet kan mislukken. Jennifer moet ook in de plan van God zijn. Heel deze gemeente moet dus in de plan van God zijn. Want de plannen van God kunnen niet mislukken. En nu gaan we afsluiten met een woord van gebed. We gaan gelijk bidden voor het geweldige maaltijd die God voor ons heeft voorbereid. Zorg dat je weer terug komt zitten na je maaltijd. Hier zittend in deze zaal, zodat we kunnen genieten van onze hemelse banket. Amen. Maaltijd. Oké. Steven, de dirigir-nos de palabra de oración bij aquí. Laten we bidden. Steven gaat voor ons bidden. Laten we onze hoofden buigen. O liefdevolle Vader. We bedanken u, o Heer, dat u de bron bent van liefde. En volgens uw woord. En we hebben begrepen wat Johannes heeft geschreven. Dat u liefde bent.
Heer, leer ons te houden. Senhor, ensina-nos maneira cantica que o aguardo cantar, Senhor. Leer ons net zoals het lied dat is gezongen, Heer. Conosco por estima apesar de turcos. Dat wij lief kunnen hebben ondanks alles. Senhor, permite que parte conosco tocar, O Heer, staat toe dat hetgeen wat we vandaag hebben behandeld, por servir como e base. Dus dat kan dienen als een basis, als een fundament. Zodat wanneer u in de diepte brengt van deze onderwerp, zodat onze relaties nog serieuzer kan nemen dan eerst. Zodat we alle deuren kunnen sluiten voor de vijand. O Heer, bereid ons verstand voor vanmiddag. Zodat wanneer we verder gaan in de diepte van uw woord. Zegen iedereen die hier aanwezig is. Wij bedanken u in de naam van Jezus Christus. Amen. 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 Okay. Amém, amém. Me quero agradecer, minha irmã, para a parte sumamente interessante e educativa que nós acabamos de escutar. Amen, broeders en zusters. Ik wil iedereen bedanken voor de geweldige preek die we net hebben gehoord en de les die we hebben gekregen. Iglesia Refugio quer participar na Turende. Kuding inteira luna de mar venidero aqui. Nós lo baiting grandioso seminário intitulado Noviazgo, Matrimônio, Divórcio e Reconciliação. Começando com a promessa de Marco semana de oração. E também a promessa sábado lo baiti vigília. E mesoras atrás, nós deal com vários temas na rondô de noviazgo, matrimônio, divórcio e reconciliação, centrado em o plano de salvação. Pois seminário para tu rende, hasta pessoal que não está casado, ou pessoal que não tem pensar é tolpa by casa, também é tema na lo toca tur essa aqui não. Pois há sido preparação para o portei inter el 1 de março aqui com refúgio. E se você sabe mais de seminário aqui, por uma informação através do número de telefone 062 695 418 ou por app também. Pois reservar el luna aqui completo para botar com a Igreja Refúgio. Bini 1, Bini 2.